is uitgelegd dat de Curaçaose regering tegemoet komt aan het verzoek van de ambtenaren voor achterstallige betalingen. De 5 vakbonden die de ambtenaren vertegenwoordigen hadden eind vorige maand een brandbrief aan de overheid gestuurd met erin het verzoek om voor het eind van dit jaar over de brug te komen met achterstallige indexering. Dat zal de komende maand worden betaald, zo heeft Pisas vandaag gezegd. De ook nog openstaande lump sum wordt als het lukt pas volgend jaar december betaald. Daarmee heeft de overheid 36 miljoen gulden voor ambtenaren vrijgemaakt en 10 miljoen gulden voor de zogenaamde gelijkgestelden. Dat zijn mensen die werken in door de overheid gesubsidieerde instellingen en bijzondere scholen. In totaal is dat 46 miljoen. De vakbonden hadden gevraagd om 68 miljoen. In de loop van vandaag overlegt minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening Ornelio Kit Martina met de vakbonden over het bereikte resultaat. Martina liet eerder deze week via sociale media weten dat er wat hem betreft niet gespeeld mocht worden met zijn ambtenaren.